De Biep van Tongeren heeft een kleine metamorfose ondergaan. Er is een leescafé gemaakt en je kan je boeken nu zelf inscannen om ze uit te lenen. En omdat jong geleerd oud gedaan is, krijgen kinderen hierbij de hulp van Billy. De pop maakt de kinderen wegwijs. Als Billy dit gebouw ziet, dan is Billy heel erg blij. Want dit gebouw is de Biep. En kijk, hier zit Billy waar wij nu zitten. Hier kan je zoals nu luisteren naar een verhaaltje. En soms komt hier een clown en soms kan je hier komen knutselen. De bibliotheek heeft nu ook een fundelshoek ingericht voor kinderen. Daar kan je op de computer kijken naar een boek. Je hoeft zelfs niet meer te bladeren. Als je een koptelefoon opzet, dan kan je ook luisteren naar dat boek. Het is een digitaal boek, dus kinderen, je hoeft, als je geen tijd hebt om voor te lezen, het wordt voorgelezen. En omdat het interactief is, het is echt bewegende beelden. Je hoort het geluid van een wenend kind en zo, je hoort echt de geluiden. Het is wel een leuke deze. Ik heb ze ook nog niet allemaal gezien. Hij is heel geconcentreerd. Vind je het leuk? Als ouder kunt je nu rustig je tijdschrift gaan lezen. Je ziet ze toch zitten. En dat gaat in het nieuwe leescafé. Hier kan je rustig de krant of een tijdschrift lezen en nippen aan een tasje koffie. Speciaal voor de opening was die gratis. Er waren ook heerlijke cupcakes. Je mag er eentje nemen. Die zijn om op te eten. Ze zijn eetbare pareltjes. De cakejes zien er prachtig uit, heel verfijnd afgewerkt. Engelige geduld gehad, denk ik, om dat gereed te maken. En ze zijn super lekker. Zalig. Je kan vanaf nu ook zelf je boeken uitlenen en terugbrengen via een scansysteem. En mevrouw, lukt het? Oh, dat moet lukken, hè. Ik bedoel, in de grootwarenhuizen hebben ze ook van die systemen. Het is veel makkelijker, het bespaart tijd, maar je moet er even aan wennen, hè. We gaan dat uitpuzzelen en dat gaat lukken. Mensen komen boekjes uitlenen, ze wandelen naar de zelfscans, ze leggen die tussen de zwarte strepen. Ze klikken op uitlenen. Het systeem leest de boekjes. Dan moet ik mijn pasje scannen. Dan klik ik op bevestigen. En dan komt er een ticketje uit waar de boekjes op staan. En ik kan gewoon naar buiten wandelen. En voor wie geen tijd heeft om tijdens de openingsuren naar de Biep te gaan, is er de intelligente brievenbus. Daar kan je 24 uur op 24 je boeken inleveren.